Romeinen 8, vers 4b tot 6. Wij leven immers niet volgens aardse maatstaven, maar volgens die van de geest. Wie beheerst wordt door het aardse, streeft aardse zaken na, maar wie beheerst wordt door de geest, streeft na wat de geest wil. Het aardse streven leidt tot de dood, maar het streven waartoe de geest aanzet, leidt tot leven en vrede. Deze zondag, de zondag na Pinksteren, vieren we de drie-eenheid. Je hoeft daar geen theorie van te maken of een sluitende theologie, maar je kunt het wel ervaren in je leven. God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Ze vormen samen een relatie, zou je kunnen zeggen. Een relatie vol liefde. En aan die liefde hebben wij deel. Wij kunnen een relatie aangaan met de drie-ene God. Ik moet daarbij altijd denken aan de icoon van de drie-eenheid van Rublev. 3 gestalten zittend aan een ronde tafel en er is ruimte over voor wie wil aanschuiven. Zo kunnen wij aanschuiven bij God, de drie-ene. En als ik dat doe, soms even, dan voel ik vrede. Dan ben ik niet langer bezig met alles waar ik last van heb, moeite mee heb, waar ik bezorgd over ben en me schuldig over voel of wat dan ook. Even valt alles van me af. Ik word opgetild boven mezelf uit daar aan tafel bij de drie-ene. Ze luisteren ook als ik iets zeg of vraag en ik kan leren naar hen te luisteren, besef ik. Het streven van de drie-ene is een ander streven dan dat van ons mensen. Aan tafel bij de drie-ene voel ik dat het beste, maar ik ben het zo weer kwijt in het dagelijkse leven. Daarom bid ik de woorden van het volgende lied van harte mee. God, geef dat mijn gedachten gericht zijn op U. Bij U is het licht. U vergeet mij niet. Bij U vind ik hulp, ja, bij U vind ik geduld. Van uw weten heb ik geen begrip, maar van uw wegen heb ik geen begrip, maar U weet de weg voor mij.
Wijs ons de weg in het leven, zo bidden wij, in de naam van de Vader die ons leven geeft, ons lief heeft, in de naam van de Zoon die in de wereld komt, het mensenleven deelt, in de naam van de Geest die onze harten verwarmt en ons denken verlicht, in de naam van de drie ene die ons zegenend nabij zal zijn. Amen.